Ik krijg nou wat? Ben er nou alweer? Ben je nou weer al hier, joh? Na al die reviews, kijk je nog steeds? Ik ben super trots op je. We gaan weer een brouwerijtje doen, die zeker niet vreemd is op Randy's Bierblog. En dat is onze grote Kees, Brouwerij Kees, die meestal leuke cijfertjes scoort. Night out of 10 times. It's a winner, most times. Ja, waarom ik nou in het Engels ga, geen idee. Misschien omdat het bier ook Engels is. Want het is een New England Double IPA. You better shape up. Staat eronder, is niet de titel hoor. 8,1%. En het bier heet Slow Dancing in a Green Room. Waarom dat in een groene kamer is, dat slow dancing, dat weet ik niet. Want wat mis met een blauwe kamer, of een oranje kamer, of een gele kamer, of een witte kamer? Geen idee, ja, wit is een beetje saai. Maar het doet me wel een beetje denken aan mijn eigen nummer, Man in a Green Coat. There's a man in a green coat. Dat is mijn eigen nummer. Ja, waar ik nog, is still a work in progress. Dankzij Frank van Inland Rabbit Chili Paper Mysterie. Die er ook wel eens bij is. Die sluit altijd zijn reviews af met Remember, it's a man in a green coat. Zo ben ik erop gekomen. En ik ben later een beetje de tekst bij gaan schrijven. We zijn er nog niet, maar we zijn er heel eind. Yes, we gaan hem openen. Brouwerij Kees. Ja, tatiritita. Altijd benieuwd wat Kees nou weer heeft gebrouwen. Zeker weten. Zo, ja. Nou ja, wat zou ik eens zeggen, hè? Ziet eruit als een fruitsapje met een klein beetje schuim er bovenop. Ziet er wel heel smaakvol uit. Mooi oranje. Hij lijkt iets lichter op de camera, zie ik. In het echt is hij iets donkerder. Iets meer oranje. Ik zie nou meer geel op de camera. Dus ik weet niet hoe dat is als ik dat filmpje heb opgenomen. Maar nu op dit moment zie ik dat wel. Dus hij is dus meer... Als ik hem anders hou, een ander licht, zien jullie het dan beter? Ja, misschien zo. Zie je het iets beter? Dat die, ja, hij is meer oranje. Donkerder. Ja, donkerder. Het ziet er heel lekker uit. De aroma's zijn... Oeh. Heel veel ananas. Ananas, mango. Beetje grapefruit denk ik ook wel. Maar die ananas en die mango, damn, is gelijk bam, in your fucking face. But I like it. Hier is wel een klein beetje donker. Ja, er schijnt best veel zon. Zo beter? Ja, dat is iets beter. Cheers. Ja, die smaakt wel, damn. Oh, damn. Die is zo fruitig dat je het liefst in één keer gewoon door wil drinken. Omdat je denkt dat je dorst lest. Wat het ook wel degelijk even doet. Maar als je zo snel gaat met 8,1% in alcohol, dan krijg je daarna misschien weer wel dorst. Dus it's only for the moment. Only for the moment. Ja, yeah, only for the moment. Ja, want dit is dus vaak met New York. Of niet zo, New York. New York. Nee, New England IPA's. Die zijn super fruitig. Vaak wel minder bitter wel dan een regular IPA, om het zo maar te zeggen. Maar heel fruitig. Het zijn fruitbommetjes. Maar wat er ook voor zorgt, als je dan een New England Double IPA hebt. Dus ja, het woord zegt het al, double is altijd... Double de hops, double de alcohol. Nou, maar goed, het zijn meestal zwaardere varianten van een originele IPA. Hoe moet je het nou brengen? Whatever. You know what I mean. Just dancing in a green room. Oh nee, slow dancing in a green room. Maar dat is het dus. Het is super lekker. Maar je hebt echt niet door dat het 8,1% is. Nee.
heb je gewoon echt niet door. Iedere keer proeven we weer die ananas en die mango. Dat is echt wel duidelijk. Die voeren echt de boventoon hoor, hier in het bier. Heerlijk. Wat ik wel vaker heb met nieuwe New England IPA's, by the way. Heel vaak dat mango-teentje op de een of andere manier. Kees, je bent wel lekker bezig. Echt serieus. Ik vind het weer gewoon een geslaagd brouwsel. Ja, slow dancing in the green room. Ik heb eigenlijk verteld wat ik erover wil vertellen. Ja, daar sta ik onder. In case you're thirsty. Ja, nou, dat ben ik wel. Ik word wel dorstig van case biertjes. We gaan door naar het eindcijfer, of course. Ik geef deze slow dancing in the green room van Brouwerij Kees. 8,5 Ik denk dat ik voor deze naar een 8,5 ga. Ja, ik ga naar een 8,5. Ik kan er niks anders aan doen. Dit is gewoon echt een lekkere New England Double IPA. Ik vind hem lekker. Ik vind hem geslaagd. Ik ga nog heerlijk nagenieten van het bier. Laat me zeker even weten. Ik stel bijna mijn glas om. Maar laat me zeker even weten wat jullie van de Kees biertjes vinden. Ik kan me bijna niet voorstellen dat je het een slechte brouwerij vindt. Het is echt een van mijn favorieten geworden. Eigenlijk sinds ik het bierblog doe weer ben begonnen in 2020. De laatste keer dat ik een review deed was in 2015. En voor was toevallig ook Brouwerij Kees. Dus het heeft een beetje een bijzondere band. Ja. Maar goed, duimpje omhoog. Hey, als je het niet voor mij doet, doe het dan voor Kees. En abonneren. Daar wordt Kees vast ook heel gelukkig van. Maar ik ook. En je kijkt naar mij. Dus als je mij een beetje gelukkig wil zien. En je bent nog geen abonnee. Join de club. Het is super gezellig hier. Tot de volgende keer. Ik ga jullie graag weer zien. Maar dat komt waarschijnlijk helemaal goed. Cheerio's, hè.